Dan blijven we nog even in dichterlijke sfeer, want ik ga hier ook de gast Sigrid Kingma. Mooi is de best, Sigrid. Welkom. Dank u wel. Want wij kennen haar als dichter, maar echt als muzikant intussen. Wat als dat bijvoorbeeld op Spotify just en dan even ziekers nee op een kletter. Dan komt het bij een hele mooie verzameling Friestalige versjes. Met als grote thema de Frieske Alversteden. En die had toen together met Bruno Rummeler Makke, Sigrid. Is dat project nog helemaal clear eigenlijk? Hoe zit dat eigenlijk? Ja, dat is een project wat ik als dichter van Friesland uitvieren mocht. En daar is Bruno bij behellen. En wij hebben mij zien twaan, eigenlijk mij zien treien, want Jolanda Verhoef zit er ik bij. Die had een filosofieles maken voor Ben en op die thema's. Dus wij hadden er versjes bij maken. Dode teksten en dan Bruno de muziek, zo maakt het toch een beetje zin of net? Ja, dat weer wel een geerwerking, ja. Want ik ga zelfs de gedichten maken, maar ik ga mij schreeuwen onder versjes. Dus dat hebben wij zien beiden die. Ja, ik neem het op een kletter, maar ik geloof dat het een soort album nou is en dat hiet weer oorslok, hè? Ja, we hadden Fonteinversjes neemt. Dat is wel zo duidelijk. Ja, de Fontein van Friesland is staat dus wel een begrip. Wat vond je ervan? Want de best wel jij er muzikaal actief is. Maar dit weer wel een heel specifiek project eigenlijk, hè? Ja, nou ik hier net zo volle ondervinding met muziek. Ja, ik ga zelfs wel in bandjes zitten. Ja, maar precies, ik heb nog nooit wat opgenomen. Dus dat weer wel een nieuw proces. Ja. En dat weer hartstikke mooi, omdat mij Peter van der Ploeg die had het dien, omdat mij hem te dwaan. En hier er mooie ideeën over en dat weer een hele leuke geerwerking. Ja, maar had je meiskreunen onder noemers of eigenlijk puur teksten wel dus? Nee, ik ga meiskreunen onder noemers. Ik ga een aantal noemers zelf maken. Ja. Maar Peter had voor de CD had hij de muziekarrangementen inspelen. Ja. Muziek is voor iedereen natuurlijk, maar specifiek voor band wie dit, hè? Ja, dit weer echt een project voor de basiskwallen. Basiskwallenband die kan dan filosoferen op basis van de versjes. Eigenlijk als introductie en dan gaan ze zelf de materie in. Ja. Hoe is het waarom eigenlijk op die titels? Frieske dichter en dit project? Dat weer fantastisch. Ja, en ik in de klassen, we gaan een paar workshops ik dienen mij dat filosoferen. En dan hebben we mij de band zelf een versje maken. Op basis van de onderwerpen wat we doorhingen en de dingen die zij zeiden. En dan schreeuw ik heel hard mij. En aan het eind maken we dan mij de band een versje van wat zij zijn hier. En dat weer een heel mooi proces. En ze zijn hartstikke enthousiast. En zoals dat zijn klassen dan ik echt heel fanatiek ondergongen is mij de Friese taal. Dus dat is altijd een plus van mij. Op het begin van het programma hadden we een mooi gedicht van die Jet. Ik toch nog even naar die schreeuwerij. Wat binnen de plan voor de komende tijd? Was je als muzikant de wereld toch? Of was je best weer als dichter actief? Of zei je, ik bemoei me even nergens mee mij? Ik ben overal voorin. Dus het komt niet net zo correct. Ja, maar wat voor plan hast voor takken hier bijvoorbeeld? Wij wonen nog wel een toerdwaan langs de fontein. En we zitten nu te zien van kunnen we dat combineren met gemeentelijke programma's. En dat we dat een beetje faciliteerd krijgen. Ja. En het zou mooi zijn dat we dan alle steden de toerdwaan kennen. Ja, dan maakt hij compleet, hè? Ja, want dan willen we al plakken bij Del. Ja. En qua schreeuwerij, had jij nog ambities bij voor de komende tijd? Ja, ik ben zelfs nog altijd dichter. Dus ik kan gewoon een gedicht opvregen of mijn boeken of wat dan ik. Ik doe alle voorkomende dichtwerkzaamheden. Ja. Maar nee, ik ga een heel soort orenprojecten ik bedijn. Neem eens op hier. Ik maak in Voedselbos bij u in de Wiek. Nou, dat is één. Oh, daar zit een harde werk in, denk ik. Er zit een heel soort werk in. En ik werk hier nog altijd voor de NHL-standen, lectoraat meertaligheid en geletterdheid. Ja. Of lettervergens. Ja. Of maar Fries bedoelen. We bedoelen eigenlijk Friesk, ja. Bruno, even net. Die had te volle les van snot en griep. Dus ik ga maar even vragen om de gitaar te pakken en bij u nog even wat versjes te doen. Dus ik ben heel blij dat ze vanwege het album en die versjes en dat hele project op een kletter, nogmaals, op die manier, ik word er ziek vinden op Spotify overigens, om je dat toch even live te doen in de studio. Dus ik kan ze gewoon aankondigen. Dit is live in Noorderwien. Sigrid Kingma. Om de titel deeltje zit er een knopje van autoplay dat altijd op die wachten. Er is een hele vraat vol als een groot pak hoes mijn knopjes. Om de titel
dan helpt de tijd en er is geen knap rewind. Om de deur uit te stellen zit er een leeds plastic poetje bij elk bloemenbosje. Er is een hele fabriek met grote kantoren van blompoeien om de deur uit te stellen. Maar dan komt als de deur en die brengt wen naar je tijd. Die schert wen naar je tijd voor jonge bloemen. Maar dan komt als de deur en die maakt het wen naar je tijd. Die brengt wen naar je tijd voor jonge bloemen. Ik word die als de dij, plakje uit de loftwijn, als een klaverke trein, grote krijden. En bewaar je in een koer, meest o devil, meidje ik daar je nest. Hart is stevig vast, maar een vogeltje als jij vlucht liever bij me bij. Ik jet in fluitje vieren blied, spreekt in wukjes dan maar wiet. Vogeltje, vogeltje, sa vrij. Du bist er als viskerstriet, vergeten haast in grijdenlied. Flintevleur en glistergled, net al riek als klaverblad. Ik word die als de dij, plakje uit de loftwij. Strui om raak mij ballen krommen, om dichter bij die te komen. Maar een vogeltje als die vlucht liever bij me bij. Ik jet in fluitje vieren blied, spreekt in wukjes dan maar wiet. Vogeltje, vogeltje, sa vrij. Vogeltje, vogeltje, sa vrij.